Archimang, Lukumang, Nana Sasabayo Koromo, en Yusuf Sarana Seipsa de ni Foroisi, I Gadri, I Actor Tuinwis Pede. We baro die Noord go met Zuid, Oost go met West. We zien de ni Café Serefi. We karif ko Luku en Archie, de Prins Partori. En mis dami one time brother ja. Ja, Mas Gambo, o debaga fu presentera programa, maar voor zo'n Beijing, wat bar alla despan odi, de sernaman de tana trasi, wat bar de odi, en we accident, lang ala speki fasi, fu de harding, sturu, de banyi, fu ko arki den tori, want tide, wat tak tori, want sanef sa in sernang, en unu, moest leg afvalk uit, sanator precies voor de sabi. Ano zo Mas Gambo. Asator de, we jere de bijismaf mi leer mi, de tachi, Tesh dona futufa berji lek biji wang. De isap seipsa lok tufa berji. Imosu. Da wish you lek jong wang gotnap dape toki no man verstaan seipsa dap. No taki neshi, Ja. I no man verstaan seipsa dap. Dati. I verstaan toch. Nanga dat we biji ti de. So, ma biji was korbe was koru. Tak jere, usap sawe do. Want Kabatuba, Brarut. Isama stemmen een koers voor 2,80 weg. Voetjes van morgen heen koers. Nee. Dat kan gaan mee. Ano kang. Dat doe je toch? Dat doe merk op toch? Ja. Ja, 82 bij de man. Piste telting naar de man. Dat is een beetje toch? Ja. Ja toch? Dat is seref man, no. Ai. De seref man. De charisma of gastrati. Dat dem go protesteren, want Libi kon diri. Ai. De seref man dat bekardes ma. Dat koostem voor a koers voor 2,80. Ja. Maar beku archi masar telting. Natuurlijk. Tijdens de regering van president Weidenbos samen met de NDP is de monetaire reserve volledig verloren gegaan. In de afgelopen 10 jaren is deze weer opgebouwd. André Telting, gouverneur van de Centrale Bank, hoopt dat we een regering zullen kiezen die onze monetaire reserve niet zal opmaken, anders valt onze economie weer terug. Zoals u ziet, we hebben toppen bereikt en dan weer dalen. En wat deze grafiek van de heer Doridi aangeeft is dat de dalen zich voordoen, ja, het wegzakken van de monetaire reserve, het opraken zelfs van de monetaire reserve, gebeurt onder bepaalde regimes. En wanneer die regimes de zaak helemaal tot de grond hebben opgemaakt, dan komt er een ander regime die dat weer moet opbouwen. En als dat een bepaalde hoogte bereikt heeft, dan krijg je weer een wisseling van de wacht en dan gaan we weer neerwaarts, fel neerwaarts, scherp en tot de bodem. En nu zijn we weer op een top beland en we staan voor een verkiezing. En ik hoop dat het deze keer niet zo zal hoeven te gebeuren dat na de verkiezing een bewind komt dat onze reizende reserves gaat laten omslaan in dalende reserves. Want dan gaan wij weer een periode van terugval, van armoede tegemoet. Dat moeten we niet meer hebben. In de eerste plaats moet die monetaire reserve dekking geven aan het geld dat wij in omloop brengen. De bankbiljetten die wij vanaf 2004 uitgeven zijn volledig gedekt door goud en deviezen. De centrale bank is de enige instantie die bankbiljetten mag uitgeven volgens de wet. We zijn een monopolist wat dat betreft. Maar wij hebben die wet zo veranderd nu in 2005 dat de centrale bank alleen die biljetten mag uitgeven als ze dekking heeft. Vroeger stond die eis niet, dus we mochten biljetten uitgeven al hadden we geen dekking. En dat hebben we gezien, het heeft geleid tot al die nullen op die biljetten en hoe meer nullen kwamen, hoe minder het geld waard was. Er was geen dekking voor. Dus de monetaire reserve moet die dekking geven. De monetaire reserve bestaat uit goud en deviezen en onze posities bij het IMF. Dus de eerste en belangrijkste functie is dekking geven aan het geld. En wat is die dekking?
Die dekking betekent dat je geld koopkracht heeft. Dat je daarmee kan lopen en gaan naar de winkel en kopen wat je wil. Dat is de dekking van het geld, is de waarde van het geld, is de koopkracht van het geld. Als je dus deze dekking weghaalt, dan heb je de koopkracht van het geld van de mensen, van het publiek weggehaald. En dat is een ervaring die wij al hebben gehad. Vandaar dat alle pensioenen enzovoorts van vroeger waardeloos zijn geworden, als het ware. En dat moeten we niet. Zo, dat hoe je masara telting. Je verstand. Maar je sapt zijn regering die stakkie. Wat ik nu doe, weet gij niet. Na deze zult gij het verstaan. Natuurlijk. In de positieve zin. Je verstand. Want als dat gebeurt, je hebt vakbondsleider en de san moet stakelijk van de san de. Want if man kan hebben voet napu kosi tak dot taki. Ja. Dat de vakbondsleider leer je. Ja, dat is Daarom maak ik mijn conclusie dat je vakbondsleider met EI, dan een vakbondsleider met lange E, die laten je leiden. Ja, aan de leiden, ze laten jou leiden. Kies man keri. Ja, maar Sargambo, me lukut ook. Me lukut de man die ik kars magastrati. Dan if je lukut de man schreef, dan je vraagt jezelf af, mi moest go waka baka de manati. A profiel de man op boom. No, Dan je een te kapitaal. met tegen, want je dan nog mi afverstaan. En ik go vanuit Asanaman afverstaan. Ja. Ik raad het ook. Je no go waka baka de man, dat is positief, is zeker dat aan mij wordt geen schreef. Je schreef aan mij wordt. Maar Archie Jaso, 10 jaar lang, ama die vindt dat je delen van vakbond en saboteren. Maar ze zijn hooghard. Je snapt het toch? Hey. Die hebben die protest bij de, abede. Nooit. Abego. Nooit. Abe hoorde land die man dong. Daarmee denk ik toch, daarmee... Dus dat want dat je bent in dienst van een bepaalde persoon. Ja. En Gidien Serefi. Gidien Serefi ook. Yes, Serefi. Ja meneer, ja meneer. Dus ik zou hem chassan in Mazargambo. Dus in Lugune Tori, als er een volk mek mancharungo sumara strati, gebruik je verstand, want je ziet, ik zal Mazargambo leggen, a 10 jaar, Lugune man, sabe go strati. Ja. En de man is toch? Nee. De man is ben jang. De man is bij Jan. Want je ziet wanda de man bij Atafra draait toch. De Ja. man bij Dena Abun Sefa Atafra. Je ziet wan salons. Ja. Met karamanen. Zomaar die sluiswachter. De sluiswachter. Ja. De sluiswachter dat nog kan chamigwa strati. Nooit Want a die- pisten dat die in 10 jaar. Nooit a op hem mofo. Nooit a op hem mofo gine man. Openbare werk hebben dit toch? Ja. Nooit a op hem mofo gine man. Liep alles aan zo. Want een beek kon boem. Op een gegeven moment, maar zeggen we, parati. Ja. Samen toch, beleidsadviseur. hè? Beleidsadviseur. Meneer, beleidsadviseur. Tapsotgebied. Op een sluis. Oh, op Osoroisi. Op Osoroisi. Op Osoroisi, Tapsoroisi. Op een tapslozi. Maar na je schreef aan mijn oroko. Ja. Dus no, als aan ne fadon jaman. Ja. Moro. Natuurlijk kan een fadon want dan leren we regeren die zie. Oh, en luku ook toe kunnen we je gebruiken. Ja. Sana je diploma, zij abi. Zij man. Dat is ook een vraag, hè? Dat dat hoor je maar zeggen. Dus mine luku, alla man. No. Je ziet Amanda straat hier, maar ik ben beleid. Ik ben Minasani, vakbondsleider. Jereja. Tede mij tak over vakbondsleider. Hey. De ja vakbondsleider aan een hoofdletter V. Ja. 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 En een V. No, nee. Na V. Ja. Jereja. Tede mij tak over vakbond. Mi kan tak karanga. Want mi zorgen bij de ondervoorzitter van vakbond. En mi zorgen dat ik die een vakbond dat werken mee dat we een bedrijf voor een luchtverhaven. Ja. Je verstand. Ja. Dus mi naki. Ja. En mi psa onder een vrij voor de bidje vakbondsleider. Permit na pu scoranga masara hooghard. Maar mi no ben verwacht dat ik abo fadon zo. Yere ade mi luku de mama zarga mote elegara de mi luku de mansa e kart maga strati no Ja. da me luku dat yere no de parisi no kan chami gwa strati omdat de eerste vraag sa mo stel de man disi dat yere no yo chami ga strati sang if a regering is gue if je poor de man sana alternatief sai abi suma overvang de man sana de man sana de man abi sana man beat me sana man Jimmy. Volgens de man die zie, de vakbondsleider, de man denkt dat een aantal sma
olo de ede toch. Dat de mijn persen jou ligo in ede in die hersen. Wie denkt toe? Want jere ja. If een koers bij de twee takten, dan u stem voor een koers. Dat je maar stem voor, dus kan de man komt tot één keer dat je stem een koers voor twee takten. Ja, no? Kan de dat? Dat de ora volk voor de gek. Wena dat toch? Want jere ja. Comité je des ma wansani. Mi no wans man e jim 69. En no mek no wans man kon korju krabiasi. I verstaan. De man die si angatorif mi omangam tanta na wang. Ja, I boy no go dape, if I go dape ta krusan dape, go luku mi omangam tanta de let dape. I sabi toch. En te yun yaman nyan fa kunu. Want de man nyan kunu nyan. Ja, tuurlijk. En u sapsa na kunu. Kunu no wansan di ne hop. Dan mi maba wasane teji mi taka kune marchi. E no ter tak ibe konyang. Ja. En dat ta abi van no do dem ko worko jeng. Na dat heb sa no dus no dem am ko worko ja kunu fa konde. Sowieso, misschien. Want maar zeg aan, boeien no. In de 10 jaar, toch? If de man bij zorgu, dat de man bij volg aan regering voor toen. Dus de regering sapsa, toch? Ja. If de man bij volg de man en de man bij de echt een sernaman. Ja. Vakbondleider een sernaman. Nationalist. Vakbondsleider met hoofdletter. Ja. Want dit is een klein letter, hè? Dit is met klein letter en lange E. Ja. Dus ik ben een echte vakbond. Dat piste dat hij bij kwastrati, die leg de man uit. Dat je no, afwas van je to me sensi, money eleni. Ja. Maar alle dape, in oma paiden san moro, je no, lukwa fasi im tapu. Dus ik ben corrigeer de man. Ja. Maar dat in op man doen, want eigenlijk, if je lukt aan maar in op man corrigeer de man, want im aba, hij ook doet corrigeren man. Want me Dat hij maar ook toe. if he teji me, dat not nap dape. Ja, ja. Dem teji me, say dem not nap Dat dape. is toch, dus dat is. Want if je bekritiseert aan regering, isabi toch? Ja. Dan mi etak wansani. De inokantaki, iwani nyani anu, fjagai mofo. Nee! Nee, tuurlijk niet. Tuurlijk Dat niet. je kan een oplossing. Dat zo lossen op. Ja, vakbondsleider. Ja toch, ja toch. Dat leg aan regeren op fire lossen op in je bedrijf. In tap aan ministerie zei de vakbond dappen, vakbondsleider dappen. Ja, fire lossen op. Ja. Fire make dat aan ministerie de productief. Zo werkt dat ding. Fire leer de workomang. Van dem stelde op met normen en waarden. Dat is. Dus Dat is bedoel ik vakbondsleider. ja. Maar dat de man niet doen. Nee. Dat mij ook niet eens revi. Sadema et doe de ma e shitak heeft de teken wansani, de saka fatu, Ja. de ma shi asan Ja. dat lek wan trofee en ze willen constant in het zadel zitten. Ja. Zijn euro komen ze Dat de komen. ma wani. Met tegen. Want wansma die ap verstaan, die saptak yu regering e guadoro. IDB beloof, ano beloof. De ma die a toezegging, Ja. harde toezegging, Ja. dat mio je hebt ja. Ja. Isap het ook. Wereldbank e piep om de hoek Ja, en ja. loko, tak dat mio kon en ja. Guyana tore seti, Ja. we set toranga Guyana. Ja. En abon se we go no. Natuurlijk. We wan inji man beteje mi. Tak suma no wan boom. Taka suma sa fen boom da taka no wan boom. Ja, maar- Korie kormi bayuang. Ja. Maar je begreep maar zeggen, nogmaals met tegen volk dat de man die zie, euro go die den schreef. Ja. Omdat van man doro, a regering vind goed a regering dis de man puramang, de man pot de man de man. Ja. Dat de man sap de no, mi de gegarandeerd. Menyang. Menyang. Alles. Maar Want dat is je, op zanga volk. aber dat bang volk moro. Aber dat bang. Ja, maar, dus jullie gaat naar peskander luisteren, e barsa Not e net kosisma, sanga e you. maak je gehaat, Ai, e creëer not rasa die. haat nanga desan dati. Dat de man na trobanga moro era. Nee, de man atrobi. Dat tamashi da manaki wa masel. De je breedte. Ja, hier no. En Daarom doyemus. daarom unu van programma die we zo bepalen zijn. Is dat 86 dusung Waki. Amerikaan dollar toch? Samsung amon dati. Hier nog vakbondsleider. Suma karaman ne man. Vakbondsleider Sribento Hooghart. Siribento amadi Ja, be toch? fadon garanti ko. Ja, toch? Dus de 10 jaar da man be siribi. Ja. Fadon. Ja. Amano be ko op di worko man. Helemaal Dimatori. niet. Ja, dan mandati kon Siki. Oké, Siki ino kan doen next toch? Nee, no was man go Nee, bij. natuurlijk niet. Siki niet. Dan man gua Colombia. Toch? Ja. Of naar Cuba pago. Ja. Dat voor beterschap. Ja. Amago, dan maar leg uit. Maar leg uit, misabete, leg uit dat hier no.
Mi pais refi mi ticket. 86.000 dollar. Ah, man pais refi. Ah, maar fenamon. Here no. Da me leg uit de man be roko jiden refi. Ja. Want if you be go, moet er misafa asana wang army love regeling. Misabasani, misabeng. Misabasani te euro. Kom Ja. er gambo. Tak here no. Te go lek patiënt. Ja, Nee, te you nou een patiënt. ja, Dat je een commissie toch ja. voor Beoordelen. Maar beoordelen toch. Volgens zo'n soort. dat mij luku if werkelijk de man kan je pijaan sernan. Mooi zo. Dat kan dat mij senigwe. Ja, De mij senigwe te go dape want dat ra ego mee, Ja. want sernan dat ra ego. ja. I mag te kwam begeleider mee, Ja. maar begeleider moest paai eigen ticket. Mooi zo. Ik raad het ook. Ja. Natuurlijk dat maar dape maar vind niet maar kan Ja, stang. saya nyama kan ja. Wang begeleider wang. Wang. Maar if you look at sani fu Sribento, hoger. dan mag wang afomang. Vorman? Ja man, de mij go vier feestok. Wat? De mij go vier feestok. Is dat weer? Dan mij leggen dat ik amatek A, amatek B mee voor vertaal. Jere no. Masra Sribento. Mi, ino kate masana. En daarom met hij volk. Dat rasa go mee, het takatal want in de meeste gevallen, alle de dat rasa en je hebt de man die zie, het tak Engels. Ja, En daarom was er na dat er ego mee, nanga een patiënt ja, of patiënten. ja. Dan maat hij leg uit takeren, het takangatar dat er goed is natuur van man. Ja. Dus je zegt even, if je niet vertaalt, je vertaalt Engels. Ja. Engels nou allemaal vertaalt aan Het is het. wereldtaal toch? Dus dat zei je, en dan je luka money, sang amashutu, 86 80 doesung. Dat die daarna deed, Brarut. Hey, De regering, met name ministerie Financiën, ja, Ja. nanga openbare werken, Ja. moest go takanga schuldeisers, ja, ja, hè? ja meneer. Voor go regel de schuld, oten de campagne voor de woroko kan go doro, voor mek Oost-West passie nanga de trapproject Ja. die moest go doro. Ja meneer. 86 dozen Amerikaan dollar. Amerikaan dollar. Ja meneer. Ja meneer. Dan mag je leggen uit Wa, eten. man. Dan mag je leggen uit eten, hè. Maar dan gaan we. Dat insere paai inschrijven of de trama paai inschrijven. Meneer, dat 86 doesung. I smell only lies. Daarom aan minister leggen uit ook toe de man die bezig onderzoek katholici. Mooi zo. En samen begrijpt dat je ook toe volgens een minister Ja. dat je als zieke samen bij Abi Ja. je kan behandelen ja. Ja, maar en de soort jere ja. En Hey. mi be abag se takatori baba vier dat. Met hij. Want jere ja in de soort geval is de mas beetje platinum toch. Ja toch. Fabaso. Ja toch. Platinum toch. Zo we daar Ricky we dat pe. Ja. Ricky na ja alles aan sa. Is dat Alles steeds meer maar. praten, niet meer praten Ja, toch. ja, maar praten. Ja toch. Bueno. Mhm. Jij begrijpt even ik ben gwanga. Als schatje. Dan ook dat aan bij zitten. Ja, bezig. Dan ben ik gewoon een pasje toe. Als hij praat. Pas afitrus in machine naar buitenland. Yes, en daarom je ziet ook dat no daar zie de man dat de vakbondman dat de charisma guastrati. Ja. Dat go leg uit van de regering die zie dat die terwijl ik zei dat de man die bezig onderhandelen aan Guyana. Ja. De man die bezig is met infrastructuur. Sang, a vorige regering, Pedemas bende, Ja. Pedemas benjang. Ja. Toch? Nooit de man tegen dat je no ino doet dat, ino doet dat. Nee, Nee, dat maar mag ino niet. is op samluku, zo frappant. I ap forus mij na kondere disi. Ja. Vooral, ik heb pitje want tof de pura minder. De mij charisma kastarati. Ja. De mij hetsesma. Op. Voor vergruis de boemleider. Met hij. Alla boemleider in Sernang, mika kar kon Ja. doen van A tot Z. Ja, want toen man die dit ertussen, de maat want president Bekarde splijt schwam. Isabi Ja, toch? ja, ja. Dat de man dat die ekari kon, voor koleri, voor vergruis want boemleider. Isabi toch? Dat zijn Euroko. Alleen voor één kanyang. Maar dat is toch, dat ook ik maar toch, aan mijn jano, dus aan mijn hustle voor een kango jano. Ja. Je rijdt toch, dat man het er gaan vallen kera. Ama na Aan troba. mijn jaren man kon dat pe. Want die inbende, die abe kan zitten. Ja. Ama be aba mogelijkheid voor Zit be dat dusan sorry. die de serefis Schrijf man. maar disi. Ja. Nooit aan doen als ani. Ama se geen serefi. Terwijl de regering komt aan karakter. Ja, maar zeg gaan bo. Met Dat je die- begrijpt dat je liever een volk als landsapparaat Ja. voor 55.000 euro man. Je liep dat de lot over de beetje regering de kost door no tak teke sessie want minoma paide man. Ja. Dat die.
De man vergiet dat sana. Ik boena tanyera. No. De man is ook net dat hij. De man met tegi, de man vergiet de schreefie. Alla de vakbonds man dat straat in no, de man vergiet de schreefie. Gewiteloze mensen. En het volk moest lugu safe sa. Omdat, maar zeg gambo. Je schakel even over. Voor sorry als er naar volk dat lugu no. Lugu sa een regering het doen. En nou, doen we dat niet. Ja. Toch? Naar Alfonsdorp toe toch? Mooi zo. Dat we met de machine even. Ja, met Make des them maloko. Lispetiori, dis na Granlandi Coranti, Pristeri voor Communicatiedienst Suriname. Het dorpu di dekar Alfonsdorp di dong na Oost-West passie, chisi stroom no fu alateng. Atap satra tutentanga wang fu Augustus dipsade dang presidenti nanga tek presidenti Chandrika Persat Santokhi nanga Masra Ronnie Brunswijk godrape fu go koti alenti druka knop fu afaya kan leti na ini Alfonsdorpu. Fu di stroom konda penonu de ini wa yuruf one day dang wi presidenti Chandrika Persat Santokhi nanga witek presidenti Ronnie Brunswijk e bribi taki Alfonsdorp ka meki wan bijing fu ko mora fesi lek faden dekba. Alfonsdorpu dong na ini a districti Marowijne. Lispetiori, dis na Granlandi Coranti, Pristeri voor Communicatiedienst Suriname. Ja, maar zeg gambo dat zie. Samsa Alfonsdorp. Ja. Is dat bijna dichtbij Albina dat pe. Dan IWS sluit hem aan. Je regering is er ook mee. Mek sluit hem aan. Mek IWS sluit hem aan. De man kies fire. Oh. De man kies fire. Va. Hier no, maar zeg gambo. Maar leg je want uit. Ja. 10 jaar. Na de schrift man is Sachares Magistraat hier. Ja. De vakbondsleider, na Ja. de politiek man. Ja. Zij hustle no en leg uit toch? Ja. 10 jaar lang. De man belooft des maar dat pe. Dat hier was zit afaya juno. Ja. Dat is de materie de smarape. No, Sami dat kon gaat jere. niet. Tak jere bra. Wo seteji maar go suku de master. De pal. De paal. De pal. Toch? En van desma de crossbeef bosi. Juist dat go Dat suku. desma go mek moeite. Dat de go suku de mek moeite. Dat de kot de paal. De kon de pal. Maar 45, 40, 50 sani. Maar potap stapel is maar zijn euro Dus kot. dat de mij wakti. De mij wachti. De mij wakti waya. De mij wachti waya. De mij wachti. Samgof sanu. 10 jaar lang. Tiara. De mij wakti. De mij wakti te. Ja. Udu loso kon ook. Udu so kon ook. Dat is am ja moeite ook. Ja, udulo se vernietig. You know, udulo so bigi jan de mas de pal. Igra udo. Oh, lekfa a udulo so nya de paal. Hey. Lekfa beleid bede. Udulo so de na oso vernietig. vernietig. De mas loba sa. Juist, daar regeren die skong. Daar regeren tak no. De mana sa naman tu ya. Iya toch. Na sa naman dape. Iya. De mana inji. Alek fa jou nengre. Iya. Enzovoort, enzovoort. Iya. Maar amasa naman. Iya. En de imji de man wat nengre dape tu toch. Iya. De man studeert toch. De gas skoro toch. Daar regeren die skong. Sa de man zwan singwe aan het probleem dat hij. Iya. Dat de man kon dat de man tak yere. Wo setatorji. Wo setting. Iya. Wo setting juno. De man sluit de man aan. Dat een vrouw bij dat pe. Ja. Een vrouw 94. Ja. Een vrouw. Ja. Een vrouw met teji. Je ziet dat pe samsa. Emotioneel toch. Ja. Een vrouw dat jongen mino be saps nooit dat post me dede. Want dat dede zei toch. Ja, als maar dagre bi Dat mo moest je fire. 10 jaar lang wacht jaar. Tiar lang. 10 jaar lang. En de man belooft, de man go dat de man leg uit dat hier no stemt op me. Ja. Stem. Dan asano seti. Ja, de serfman die se charisma kastarati. En dan wil ik uit Mazargambo. En de regering die zie, Euroko safi. Omdat, afwas van de man die na peti. Ja. De man drukt de man aan de schulden. De man pai bij Italië. De man pai disi, de man pai dat je ne passi. Ja. Toch? Ja. Alle de to dat de man pai. De shitaki, de man Euroko, maar safi. Dus je Safi. maar patiëntie. Paciência, and that make me talk to. Ja. A bondi de kar paciência. Nou, a bondi e je boom en sweet for Ja. Maar moet. Kwetjeng. Sa zijn Euroko. Gemest. Gemest. Setting. Ja. En efficie e anga krabering. Ja. Je wan score. Like efficie bana boy anga je wan score van nyano fadom. Mooi zo. Mazargambo usabi. Ja, programma die is van het usabi dat is aan hebiji bepaalde sma. Ja, ataranga. Ano di bepaalde sma. Di Alles alas sma matranga. ataranga. Maar de regering sap ook toe.
Fusende. Zo zei de en dan regeer Euroko comité ato dat is. We Euroko comité dat uiteindelijk als een afval ook eigenlijk olafu. Tak jere no, de man zit in Jimmy. Ja toch. En dan sami etaki. Want im gos don toch. Suti anu goi ni eigen boezem. Ja. De vraag je eigen aftak. En voor stem voor een koers voor 2 takten. Ja. Dat die daarna deed. De kan een schijnkoers voor 57. Terwijl je nog bij mijn baia strati. God forbid, kabatuba, Bobby afu mama tum si bijuang. Bobby. Ja. Hij chirip chiara. Met hij. Koni. Ja, met Dus hij. dat je sabi dat je doet alla de sandisi. En dat je dekati. Lek sernamang. Fushitak na wan boerek te wego. Fouten meki. Ja. Want waar er gewerkt wordt, worden er fouten gemaakt. Anders in Morocco, daar worden nooit fouten gemaakt. Nee, if je niet Even in Morocco. Daarom toch? Ja, toch? Je Santoli, voetbal. Ja, toch? Maar als je werkt, dat fouten maken, Altijd, dat altijd. we herstellen. Ja. En als je daar aan ziet, dat is je een fout, maar is dat van... Je kan herstellen. Je kan herstellen. Dan Dan je je gaat joinen. Je kan joinen door. Dan je gaat zorgen dat je er nog die is mijn oplossingsmodel. Maar om zoeken oplossing, want een regering die staat hier, ik kan pompen money doen. Ja. Ja. Dat is normaal. Ja, ik kan pompen money doen. Ja. Maar dat sam doe me no do not toch. Me no make a economie gezond. Me make toen dan de evaluatie, inflatie na alle de sand me ook creëren. Ja. Alleen voor ik kan loop me. Nee, dat is loop me. Maar dat bestaat ook. Dat bestaat voor zich ook. Ja. De pedemans bij de vakbondsmansie. Ja. Nou, dat bestaat ook. Alasani, je mij te cleaning, money kong. Ja. De mij scatter, de mij make pisanji, de mij prata paketji, de denken aan suiti. Ja. Vandaag aan de dag. Geen economie. Vandaag aan de dag deze, sana krater, om een sensie pai. Zelf de aannemer voor sernaas revinie pai. Ja. Dat In wij een wan- paide. dat Dus ik maak dem een beetje work of Ai. voorschot. Dat je zorgt volk wat je gaat verkiezen. Ja, toch? Dat je zorgt volk, look me make DC, Ja, man. me make highway, me make. Terwijl, je na mooi wifi. Als schuld sande, dan Ai. gevaarlijk met Dat de. ja, toch? daarna deed Ai. de onkomst dan paien. Natuurlijk. Ja. En ik ben bereid voor paien. Ja, je moest. Ik moest Je paien. moest paien. Dus om in Freud. Ja, die zijn er ook al. Dus maar ik paien. Ja. En daarom ik met taki. Laten we leren uit deze fouten. Snap je toch? Ja, zo lees je, tegen wat mijn jong e bari. Onderzoek boeren, if we man kan je rut. Dan moet je tak was maar fit da atosa def dede. No reis a auto. Nee, Rij rustig gonosa yo dede. dat is dat die. Ik kan go make wa are de deda Ja, dat is pasi. dat. Dat is maar tali bi da pa atoso wata abi epi dape. Ja, ja. Na Ja. shawan shi. Ja. Dat is, dus nadat de vakbondsleider die zei dwanga de man. Dus de barji des maar yo dede. Ja. Maar de ja ala de de op. Meneer. En sernang ino kapina in Nee, sernang. nee. Ik kan klagen tak bensin na diri Ja, atru. ja. Ik kan klagen tak onderdeel diri atru. U de insanga je via klagen. Maar na socha so. Ja. Meka konde so. Dat die. Maar ino kan klagen tak ino manyang ino machari anu gai mofo. Zo een vruchtbaar grond die wabi. Ja. Dat is mijn tijdens stond jari dat mijn prantaya weer in voorzaka. Ja. God forbid kabatuba ah. Ja, maar zeg maar, met je bij mij wen kunda pe. Waf tapu. Ja. Ja. Umusu. Omusu. Oké. So, we archi maluko manana na sasa ba yokoromo. Ti de ube mustak desa. Musu ya. De mata krintachi na krilibi. Suma du bom. Nenen, suma dogri nenen. Ja. I verstaan. Undisi fa programma. Anyunsuf sarana seipsa. We bariodi. We taki grantanye dati be wan luku en archi. E wansanim sabi. Taki. Du moiti lek famik bataki. Troos je anu inagrom. Maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. En de zorg dat je de economisch weerbaar. Ik kan jij kan dringen. Ik kan veel 5 cents daaruit. En na voeren. No bereken. En no het denki. Taki isapsa de na traman broeksaka. Jum denki taki isapsa ego in je broeksaka. No denk du fa traman broeksaka. Want dat ne go you aan. Sa ego you aan na sa yo puro uit a grong. En na sa yo work of pot in je broeksaka. Dat nou een ordentelijk libi. En samuan te you uno lasu serefi. No mekisma G6 if neji. Want te you mati e koryu ane lafu.
E complay, leksa ne duen masa ne duen, terwijl brede botoro. En minen na masara dignity gambo. Ja, maar zeg gabo. Itak boemvoeruk ba, dus mina leg uit moro met tak wansan nomo. Hoor je kon de kring. No trove do tit op strati. En dan mek man chai edegwe fugudo dondo sani. Sanamang mucha verstaan. Dan mek man tegu lolo sani. En denk pasande. Te wantralis baka. Me baru odi. We taku grantani, afo nam kuwang, sabi, gote kaprek. Me ku tawang go sontu nasi. Get up,